Hij komt vanavond aan en gaat morgenochtend een vrieshuis in. En dan hebben we tijd om alles voor te bereiden en na te denken wat we er allemaal mee gaan doen. De enorme maanvis die aanspoelde op Ameland wordt vanavond voor onderzoek naar Naturalis gebracht. Hij is 1,80 hoog en 2 meter lang. En dat is heel groot, of tenminste vrij groot. Deze is 2,70. Dus hij is wel, deze is nog een meter groter. Maar het is wel een van de grootste die is aangespoeld in de afgelopen tientallen jaren. We zitten eraan te denken om hem te gaan 3D scannen. Zodat we altijd deze maanvis in de afmeting zoals die nu is aangespoeld kunnen reproduceren, uitprinten, onderzoek aan kunnen doen. En we zouden hem heel graag als corona weer een beetje over is voor het publiek willen opzetten. Deels hier in Life Science. Het is zo'n geweldig groot mooi beest. Er is super weinig nog bekend over de biologie van deze dieren. Dus het is elk exemplaar wat je kan onderzoeken, die kans moet je grijpen.